Frans Zwaagstra zult de jaren met zijn maat Simon Luimstra dan eindelijk de fietsreis door Europa maatje. En Mem Grietje weet de zorgen over haar enigste zoon op inkringende wijze in een gedicht onder woorden te brengen. Een beetje briek is een mensje gelijk, wordt er wel zijn, maar het maakt vanzelfs net te mal. Dat wie Frans Zwaagstra van betinken doet er op een dag voor het verstaan krijgen dat de drank hem te volle in de macht hier. Wat in zijn eigen jarenlang een onschuldige gewoonte lieke, driegen stadig gewoon op een ramp uit te draaien. Eerst hier amper in de gaten dat de negatieve gevolgen van zijn drankgebroek haar heel niet meer hielden lieten. Doet het Safir weer dat het echt begon te kniepen, kwam bij Frans de bezinning. Het was hem duidelijk dat er een eind omkomen moest. Oors zou het wel eens nu voor uitpakken kunnen. Toen gewoon naar bier ziet, zeg maar. Doen we dat alle jaren. Eerst in het begin, toen ik met drank begon, heel intens, fel. En toen later, toen kreeg dat slummer staren gewoon in. Daarom zei ik, kijk, het is een sluipmoordenaar, want de sloepende wijze sleept in als het ware. Op laatst komt het op een punt, nou ja, doe best bang voor de derde week net, maar op laatst dan zei het die echt net zo volle wezen. Sprek een soes, nou der waarde, nou ja, dan best maar der zo, op zo'n punt. Dus juist de ernst net meer van de dingen in. Dat wie niks minder als er geen bier weer en niks minder als een lege drankflessen. Dat weer een schrik, een lege drankflessen die is, die dat niks meer in zit, dat is een schrik. He, dat is beangstigend, dat is hels. He, je moet volle flessen hebben en kratten bier moeten er staan. Dat jou tot zo'n bevredigend gevoel, als er voorraad er is, dan kiest je uit en dan best de man. Maar dat er net is, dat is. Je bent heel erg afhankelijk van, je bent daar een slaaf van, je bent slaaf van de drank. En hoe ben ik ervan bevrijd? Wel, nou, ik geloof wat het van bovenaf ik bestuurd is. Het gaat dat ik zo bestuurd had, want ik kwam op een punt, ik kon het niet meer gaan. Ik zie het vol vocht, ik barstte zo wat uit kwart. Ik spuide alle mensen bloed. Ik wie altijd raar, de oppappers holpen net meer. Ik moest om een jaar een blik bier hebben. Ik kreeg deze aan 20 tot 24 blik aan bier. Ik had het laatste blik voortsmeten en zag het voortsmeerd. Wie ik er echt voor toe, want ik ben man van Utersen. Het moet me oppappen, het moet als drugs werken, dat was er alles in. En werkt het zo net, brengt het me op, vernietigt het me, dan hoek het echt niet meer. Dan ik had voortsmeten, ik zei, dan hoek het niet meer. Hey. Nou, wat minder zaken. Nou. Goeiedag. Ja, wat lekker, hè? Dan moet er maar wat in denken. Zo. Nou, neem een kant tot hier, want... Mijn rol in mijn leven. Nou, zo, ten eerste, ik wist van tevoren net dat ik je komen zou en ik weet van tevoren net wanneer ik je bij maat. En men maakt het paardje even dal en als het ouder wordt, dan wordt die daarom meer van dingen bewust. En wat ik me nog van bewust is dat je de vrijmoedigheid hebt om dat evangelie van Jezus Christus uit te komen. Want dat vind ik zelf heel belangrijk. Er zijn grote mensen waar die zeggen van ja, dat hadden ze ervan maken, dat hadden ze optocht. Nou, dat is voor mij zo net. Ik voel dat iets als heel reëel, een werkelijkheid. Dat God zelf dalkam is en hem manifesteerd had als een mensje in menselijke hoedanigheid. En dat er staan is op het kruis voor uw zon, zeg maar. En dat wie via die middelaar, via die borg, we dat gewoon kregen en het aan de Vader die in de hemelen is. En dat we dan wel leven kennen, wat God ons
van de grondlezing van de wereld voorbestemd had. Maar de mensen met nog zoveel van die werkelijkheid ook. En jou zijn ook geen blijdschap en vrede en gelukzaligheid. Want een protte haal je stress en spanningen en je kent nergens in vinden. En het blijkt dat in die eenvoudige, gewone dingen, als je genoeg neemt met de natuur, als je geen eisen stelt, als je dat moderne net hoeft, dan kun je volle gelukkiger wezen als je alles, al die luxe en die moderne dingen gaan masten. Terwijl als er eigenlijk in die centen verhaalt. Minne ondervindings maakt je mensen gauw eens wiezer. En dan kan het gebeuren dat het wat goeds opsmiet. Gewoon had ik wel eens eerst een flinke waskoging nodig om erachter te komen dat het de verkeerde kant uit gaat. Oren komen uit haarzelf daarin sjog. Bij vrouwen komt er een keer in alle gevallen op een tijdstip dat het nog net te let is. De positieve omslag zorgt voor een nieuw begin. Het is dien met de drank. Ten zit het al hier oors en hij zet de schouders eronder. Oenpakken en troppakken. Er komt meer wadder en regel. In een zoener en normaler bestaan begint Frans beter op hemzelf te passen. De boel om het door wordt opknapt en hij komt geregeld in het spier om zijn onderkomen beter bij te houden. Dat docht vertuten. Wiels de zaak geen de waai, maar hem zelfs in het liek komt, krijgt hij zijn lippen weer op een rit. Dan kan er weer plan voor de toekomst maken worden. Deze een beetje weghalen, zo. Zo. Even bekomen. Ik ben hier, het is hier kretelijk als op alle plakken, maar terwijl ik je wijn en meid ik het je zou me heen, zou ik het zelf hebben en dat is toch eens op alle plakken. Zo, die nog horen mensen kwamen te wijn, die zeiden, nou die ben maar er al de recht al. Nou ja, en die rommel die mat je wij. Nou, en dan meid je het kretelijk als op een oude plak en dan is het kretelijk en dan is er niks geen bijzonder zo. Het roege, getekende, het echte, en ik bedoel de tusk van de tijd met er een fretten ha, dan leeft het. Dat ik nog een oud rattelijk stuk hout joch, dat had volle meer als een mooi gladde zware plank, daar kan ik niks mee. Dus ik moet een omgeving om je heen hebben, dat ik van zeg, dat had fretten ter de tijd en dat had wat en het leeft. Dat is het roege, het echte. Dat mooie netje, dat karakter zal ik zo'n wei met die tuintjes al ja, daar viel ik me net tussen. Nou, en nou, douche en zo, prottes geen water vergrijmen terwijl het op de kant van de mensen verdroeg en vertoosje. Ik bedoel, dat is heel al gekke werk, want als dan die wc's had, dan spelen ze dat terug. Nou, daar vliegt me daar weer een bad water achteraan. Nou, dat is geen water, dat gaat achter
de strand nog, dat doe je dan net. Ik bedoel, de meesten die sjoggen dat net meer, want die ben dat zo gewend dat ze dat zo doen. Maar het is echt absurd als er goede inkomsten. Ik bedoel, hoe mag ik net te vaak wassen? Je is deze 3 keer onder de douche. Dat is net goed voor het vel. Het is zo, de klein jaar een tweede hoe te wezen. Dan krijg je mensen, getekende mensen. De nossa met alle dagen waar we het over zo'n had met mooi skien en netjes wezen en maar poetsen en doen. Nee, die klein jaar een tweede hoe te wezen. Maar die bieten die door het beste kun je wel zien. Ja, er komen al mooie bieten als je wil. Die kunnen 8 kilo het stek worden, die kunnen zo dik worden. Dat ben nog maar beetje, maar die door het verder goed. Ja, maar dit is nou de wet zijn voor bieten. Ja, verbouwen de boeren net meer. Nee. Maar de mensen die gaan altijd heen en eten de bijen bij het simmer. Je mag nooit geen bijen bij de simmer eten, want er zit totaal niks in. Als er rauw is, dan nou ja, ik maagvullen. Maar als je een ripje legt aan een winterdag, dan staat dat om in stadmouwen. En dan zit er een stadmouwen in en dan staat er bijen. En de hinders krijgen het ook. Ik wil bij het winter als zo'n rijden weer op het ijs. Dan eerst van die tentjes en dan staat er boven Groninger Malleboon. En Groninger Malleboon, dat weer een heenste die poffen ze. Dan poffen ze en dan eten ze zo. En dat ze een stuk op 10 bijen gaan, dan konden ze weer voor, dan konden ze weer rijden. Het is echt wintereten. Je zegt in de woorden van oude Wevertjen. Het libben van Heid en Mem Zwaagstra, die toch aardig op jaren binnen, gaat zijn gewone gonkje. Ze binnen nog aardig vlug en blied dat Frans heel wat werk voor haar uit handen nemen kan. Ze hebben het altijd poer best, maar nog fine kennen. Maar toch een warber en werkzaam libben skeert in het verliezen de aandacht voor haar enigste zoon, de Wolris, bij in. En protouders die zetten dan mij hoe ze de band opvoeren moeten. Dat hadden ze zelf altijd net in de hand. De ene door het zaan, de andere door het werk was. Ik zal net zeggen dat mijn heid en mem daar volmaakt in dat opvoeren. Ik heb liefde genoeg gekregen van mijn heid en mem. Die hebben me heel goed altijd behandelen. Dus mijn heid weer altijd aan het werk, doen liet ze weer. En mem ben ik een proto voort. Dus ik ben meer opgegroeid eigenlijk bij mijn pa en papa. En bij oude mensen. Maar ik geloof wel dat dat zo bestuurd werden is, dat dat goed ging is. Want zoals ik nou ben, daar ben ik wel tevreden over. Ik ben wel tevreden over mezelf zoals ik ben. Dus ik neem aan dat ze mij wel goed opgevoerd hebben. Ja, hij was altijd een jongen. Hey? Dan ging hij naar school. Nou, hij zei, en daar je voor te fietsen. Maar dan werd jouw 2 en jouw 23, dan weer de man nooit wat thuis, daarnaast. Ja, dat wordt best wel rijden weer op Ringeman. Ja, van ons. Ja, dan kwam het wat meer door, voor de 5. Ja, want ja, als hij naar Appelschijf lag, och, toen op het ijs zei, dan kan ik nog wel eentje verder. Dus je geen doel waarom naar huis staat? Nee, dan moet het verder, hè. Ja. Maar je staat net naar de oude mensen zetten dat dus. Nee. Zet op om weer te wassen. Nee. Het zit je in het bloed of net. Maar als het begint te jokken, dan is er vaak geen houden aan. Dan pleegt het langer naar de 4 kiemen. Maar van die gevolgen dat het heeg tijd wordt om voor te gaan. Langomlet vinden de tarieningsplak. En in de zomer van 2008 brengt het moment toe om eindelijk aan de grote reis te beginnen. De reis naar het land van Frans in Driemen, die jeder net rechtslag is en ergens in Greensland stiekje bleu. Thierry met Simon Luimstra, een van zijn maten die het aardig bereizig is, zet Frans hier een betiet aan voor een lange fietstocht naar de Balkan. Maar het riek op het dik en vergees lucht bij de daai gaan 2 vrije vogels uit de wouden de wiede vraat in. Het avontuur dat toch een grutpad van Europa viert zal zijn goede 3 maanden in beslag nemen. Het is geen tocht bij het jure vakantiepark langs. Sliepen doggen ze onder de bleerte loft. Jalve de reis komen de man bij de grens tussen Slowakije en Hongarije om.
een heel groot bandenprobleem. Ik haal een veel lekker banden van waarom, ik snap er niks van. Ik hier direct op 0 lekker banden, maar ik zit er nog 4 wel. Dan moet het echt maar wel. Als maar zien dat het lucht er wat in bij jou wil. Dat is te raden. Slepen dan? Kampioentje. Ja, dat maakt dan maar net. Dan doen we dat nou. Dat ben ik al verhuizen daar. Ja, daarom, ja. Ja, dat ben ik al verhuizen en dan zien we de mensen nu al hier weg. Ja, ik ken je krijgt. Nou, dan mag het bezicht je wat ik kom maar. Ik hier gewoon een stukje hout, dat leidt op een wij. Ik denk dat moet ik maar mij. Slangen en zo, dat ben ik gewoon plakken. Je houdt nog wel eens wat problemen, maar dat valt in de regel wel wat aan. Als je langer lezen nou een haas, want als je een keer hier en daar lezen, valt een slang je net lastig. Maar als het onverwachts op een slang steen gisteren in de bladden en zo, dan staat er al. Dan lezen nog een haast, dan slaat er dat je aan, gebeurt er niks. Het weest hem vanzelf uit, men weet van tevoren net wat plakken je krijgt vanzelf. Maar ik bedoel, het wordt tijd om je dal te gaan. En dan zie je wel aan de omgeving is het geschikt als net. Ik ben zelf zo, als ik alleen ben, dan ben ik dat, nou ja, dat is gewoon, dat zit erin, dat ga ik over de jaren, dat zo in me groeit. Ik viel dat gewoon aan. Ik ga altijd op een plek lezen dat ik zeker van weet dat net een meeste missie had als ik de lezing gaan ben. Zo? Ja. Want dan weet ik, dan kan ik eigen tegen doen en dan kan ik goed slepen nachts. Want als ik gewoon weet dat ik dat lees, nou ja, daar heb ik net een goed gevoel bij. Ik ben net bang, maar ik wil net onverantwoord met mijn leven omgaan. Ik wil net zo van, ja, ik ga daar maar lezen en dan het verrekt dat. Want dat heb je zelf ook net. Het weest hem vanzelf uit, een mooi plakje in de wildernis, in de natuur. Men moet altijd wel om denken om een houtteken, dat je net onder de teken komt. En verder het ongedierte, nou, dat valt me echt wel wat aan. Bij Samak, die gaan hier filmen. Van ons, die rennen gewoon zonder chauffeur. De voorste is hier en erop. En zo worden hinder met wijn en alles achter de achter hem. Ja. Prachtig mooi. Ja. Ja. Zwavelsteende zal bloeien en nooit vergaan zolang er scherpe messen bestaan. Zei mijn vader altijd. Ja.
Nou, dan moet de rest maar wat goed in tegen. Aan de kant van de wei, een mooi dicht hart. Maar ja, niet al wat te lang lei. Hier stond al een huisje. Maar door een hiekens erop. Ja, niet nog 14 jaar aan lei. Hier stond. Als je dan hier kan, ja, dan hier kan opeten. Als doe ik nog een sippeltje van mijn Indiaan. We hebben hier een ruil, zodat de Indiaan wat schoonpoets voor de schoon en vat voor de schoon en dan krijg ik een sippel. Zo. Zo. Als je dit ook zo'n heen, er zit van nog eens een werteltje in en zo. Simpel eten, hè? Ja, ze hebben ook al daar een bakte appels met sprak en siepel. Voor Frans. Je bent gegaan naar verre streken. Wij tellen nu de dagen en de weken en vragen ons af waarof je bent en of iemand jou daar ergens kent. Je zwerft langs steden, bossen en bergen en blijft veel van je krachten vergen. Je dwaalt op drukke vreemde wegen in een brandende zon en kille regen. Je slaapt in een grot of in een schuur of onder de hemel in Gods natuur. Dat is goedkoop en kost geen geld en je voelt je thuis in het ruime veld. Je rilt van kou of stinkt van zweet, soms is het koud, maar meestal heet. Je kleren worden vuil en goor, ik blijf je toch wel missen hoor. Je trapt en fietst de halve wereld rond en voelt je thuis daar op die vreemde grond. Ik vraag God steeds voor jou om bescherming. Hij zal je gedenken vanuit zijn ontferming. Hem te kennen is de hoogste zaligheid. Ik wens je dat voor tijd en eeuwigheid. Eens komt de reis waar niemand van terugkeert, als onze boot op de kust der eeuwigheid aanmeert. Vaarwel, mijn lieve zoon, ik wens je een behouden tocht. Het komt wel goed. Gods liefde heeft ook jou gezocht. Daar gaan we, ja. Hé, oeh, ja, wat lekker. Een plakje. Oh, dit zijn nog de momenten, hè. Oh. En het baas dat even naar kan. Oh, wel terug.